2, 1. Het vastgelopen in Limburg is geopend. Nou, wat drinken voorop. Ja, toen was het op. Dan moet ik springen, want ik kan niet langer stil blijven staan. De liedjes zingen die me door de kop blijven gaan. Kom eens kijken weer los, wie heen juwelen, die hebben het niet van ons leven. De sterren daarboven scholen. Vastelovend, daar is van nood. Tot veel dicht vandaag de Jean uitreiken als winnaar voor 2025.